Prinses Beatrix en vastelovensmuziek. Het leken twee compleet verschillende werelden. Vandaag kwamen ze toch weer een stapje dichter bijeen. Een relatief onbekende vastelovensgroep uit de Ruiver mocht namelijk gaan zingen voor Prinses Beatrix. Het is eigenlijk nog een groot geheim, maar op eind februari komt er een speciaal dankconcert op de landelijke televisie voor Prinses Beatrix. Speciaal voor het concert werden er in heel het land opnames gehaaien van streekgebonden videoclips. Dinsdagmorgen was Ruiver aan de beurt. De groep Schijf, met korte ei en een V achteraan, luidt elk jaar in Ruiver met de liedjesavond met. Zij werden door het productieteam uitgekozen om de Limburgse vastelovend te vertegenwoordigen. Ja, we gaan een ode opnemen en dat is voor Prinses Beatrix, om haar te bedanken. En dat wordt dan uitgezonden tijdens een concert, een uitzending. Op 1 februari op Nederland 1 wordt live uitgezonden vanuit Ahoy Rotterdam. Dus, en we hopen iets van de vastelovend te kunnen brengen voor haar. En wie komt die zo bij je goed? Ja, dat is een hele goede vraag. Die hebben we ons gevonden op YouTube eigenlijk. Want ja, we hebben hier met de vastelovend op een Ruiver met de liedjesavond een aantal keer meegedaan. En er staat beeldmateriaal van op YouTube en daar zijn die bij uitgekomen. We zijn weer? We zijn Schijf, een groep van 11 jongens en meisjes die een liedje ieder jaar proberen op de Ruiverse meren te brengen, zeg maar. Ga je die sowieso bezig met de vastelovend? Dus niet zo dat je jeugd zich net maar bezig is met vastelovend? Nee, dat is absoluut niet zo. Tenminste, voor in ieder geval wel. Veel zijn in ieder geval wel actief. En zo'n opname valt nog niet met. Het is eigenlijk maar één couplet en een refrein, maar dat moet over nu. En nog een zeuver. En nog een zeuver. Gelukkig zit de stemming er goed in. Ook bij de kinderen van de Ruiverse basisscholen die opgetrommeld werden als figurant. Want een optocht van de Prinsenwagen zonder verkleed publiek, dat zit natuurlijk ook niet goed. En wie gaan de opnames tot nu toe? Ja, volgens mij lopen ze goed. Dus ze zijn wel heel enthousiast. Dus, en ik ben sowieso heel enthousiast. Dus. Ja, tuurlijk. Ik heb je voorstellen, daar landelijke televisie en eigenlijk een dag voor hier op de Ruiver. Met de vastelovend tussen scheren schijven kou. Die zangers zijn ons neuzels aan het gelauw. Het is een eigen gemaakt nummer. Er is wel het couplet is speciaal voor nu is een eigen tekst op gemaakt om het ook nu voor deze gelegenheid zeg maar, toegankelijk te maken. Ik wens ik heel veel succes en voor je in de gaten. Ja. Groep Schijf. Ja, dankjewel.